Genomineerd als Albert Heijn Talent van het Jaar. Anne-Griet Pomstra. Ik ben Anne-Griet Pomstra, ik ben 18 jaar en ik ben in Westergeest. Mijn passie is hinderrijden en ik ben op mijn 8e jaar begonnen op een manege de Matenrutters op een manegepony. Ik heb nu mijn eigen Frieske hinders en die heb ik zelf beleerd en nu heb ik een mooie prestatie deelzet. Ik ben Fries kampioen geworden dit jaar en treed op een Nederlands kampioenschap van Frieske hinders. Nou, ik ben elke dag bij de hinders te vinden. Ik vind het hartstikke leuk. De hinders die vind ik hartstikke mooi, want ze herkennen die en ze zijn altijd blij als ze die weer shirren. En nou ja, als ik een dag net ben, bij mijn hinders ben geweest, dan viel ik me vooral schuldig. Een hinder had me een paken gevakt en die had ik al van een asfaltje. Ik heb mezelf beleerd en nou dat het hartstikke goed in de dressuur. En dat vind ik leuk, want nou ja, het blijft echt leuk en het hinder vindt het leuk, dus dan komt ik het feest mee. Nou, in Friesland is de sport, hindersport heel breed. Zoals men, dressuur, springen en cross. Dat is al je verschillend. En nou, het wordt steeds breder, want iedereen begint er meer in te zien hoe het gaat. Ik rijd dus op Frieske hinders in de dressuur. En nou, ik vind ze zelf het mooiste toon. En nou, het zijn echt prachtige beesten. Dus het is echt moeilijker om mijn Frieske hinders tussen de WPN'ers te rijden. Omdat die meestal wel toch perfect rennen. En nou ja, Friesken die komen er toch wel meer bij. Ik ben samen met mijn hinder een team, dus het is echt een teamsport. En ja, als iets alleenig doet, dan wist zeker bijvoorbeeld als je goed trained is. Maar als het samen doet, dan moet beide goed trained worden. Dus dat is toch wat leuks als het dan wat bovenaan komt. Wat zie je hier? Wil ik nou, zo hoog mogelijk in de dressuur rijden. Dat lijkt me hartstikke mooi om, nou ja, om bij de Olympische Spelen bijvoorbeeld te komen. Want ja, dat is al super vet. Mijn Fries kinderen natuurlijk.